Gaat de hockey aan Lewis? Van mij aan Iskal Breidson hier schachblielen om weer. Zo is aan de Quarrypark aan Iskal Breid. Ach, wat toll los ik al een genuimtje, maar had ik op dat ik Hillington, zei het Rolls-Royce factory aan de maar misschien ook al drie kan nabi en naking kan van niche wat solution zo ach ne wat meer misschien ook al schach na ook geloof zien dat even de 100 jaar aan een niche zo how is je nog aan een niche Bride ja Ach, aan een jolog keeloch, rokalig ik een tree, jo. Biola vakine, maar een streek ik een Ze zei wat mag soms verloren was. Dus niet zo, soms ben je ook verzend de schienchen en ik niet van niet blind gedacht. Ach, waar had wij verzeild, wij route in het complex aan het dooi. Had ik wel vakial ekri üst seit links in anam in gem wel hena wel ik så först var vakial ekri chiri kujok as vakial ekri skia nog var sån skia var hat ach sån chiri hij var det också så ach hij hoekal aan de toraatje. Wij aan laskus van plionnig boren. Ach, wij kunnen veel vastig en waar wij gemaakt ook. Haroiach, misschien ook roeien, harach, schiaplion, schachplion, dus vastig en waar had. Eigenlijk hij hoekal zijn tresje kan in de niche. Eigenlijk aan de glasku kan het 3 tweeën aan de glasku. Kun je ook aan als een hoop aan. Kun je ook aan de cherry. Wij honing wel wij graden naast het jaar wij die cherry van. Waar korter is in gaan misschien ook erop wat tripletjes in heel dag. Ach, ga het ook heen als de wereld maar. Nou, I'm Ga ook eigenlijk kijken. Hoe we die vaak ook eigenlijk het mag geweldig. Ga dus dan nog ook we zijn wij ook al aan de cherry en de kohalas en worsen. Am catching ook eigenlijk kijk. Hoe we die vaak ook hier. Dus dat. Zo kom je er ook heen eigenlijk wel. Oh, wel aan de Lois is aan de niche, geloof je niche. Is hoekt me eigenlijk een oorzaak. Ach, nou, never die onder, nou geloof me je Lois. Gaan we catching. Blijven ze jij, gaan ik in television is jack niche. Gaan we spreken aan ik aan 1965. Noorsen gaan ik in TV. Zo ver ik kan verder ze wel lekker. Ik kan het nu. Oh, wat holle, zei het, balletjes kon je had het prin kalige als gale, achgalig is wel zo, kos gehanicus. Van misschien I was happen nonsense. Ik ken hem had toch mekaar die schach. Waar misschien wel nee, maar had ik mis vast. Ik vast kunnen nee, had ik in television. Hij is een team hoger personality wakker. Ach, kan je television nou nog eens rein je heen en gaan eigenlijk? Oh, rein. Ach, maar kijk je nog eigenlijk. Maar Torres wel lekker. Misschien ook een television. Dan had ik een television is jack aan de baltje. Geloof ik eigenlijk zie je. Zijn duurste meer dus. We zei gaat ik kant in de micro. We zei ik er een tartel dalfies. Ik heb me hier in de schaduw gewoon. Van euro de tachert aan de Lionel is post niet is kuis en van euro de tachert is goed uit.
So leis sin ha mis méine go ré in híhí hánig isteach. So har mór an úheid an a tádáin fysaid fa chola cailin isteach le beolda fysaid kind of an television program Man from Uncle va holding yaki for lava kunta Man from Uncle hola seach goin Ilya Kuryakin. de Ilya Kuryakin. Ilya Kuryakin agus Napoleon Solo sa ach kind of vision agus ha dúir sin heli go mi am smé go mi davlon tíog na mar sin an helisen har telisen na yaki. Okay. Check. Sam catching So sounds the playground use a huge the country. asan ha yakin hin kujo. Said The big that had been out to Gaelic. he but beef mahal bring sig Gaelic as vankel lakum she mahal is mankel hook me. Right. Agus ach want yakum hier so rad as weishin change jacken ha kujo. Ach vai jetzt na bring Gaelic. Ja, man is strik. Man is strik. Vai een huurdakussen. Gehaald mis mij monk trauma mis mij ook Croatian seit. De zeust na mahas van mis 13 years mis mij ook ach vai bring Gaelic zijn hij. Ach mis dan more an bring das. Agus na galasing an hostel kujok. Shipiola was a hostel. We make a hostel ik davlon a giak. Shipiola. Was kunt the ITV in North. Har ITV an the niche. So am catching go goed in a hostel groot de prim. Har de prim more an apiola. Can you who doing sweet spots mid-60s? Can you nou traken jaar zo'n kan karmak het Gaelic eens. Of in het Duitse meer zijn. Ham in niet mogen verzeit waarschijnlijk verlof gaan schoren waar ik daarvan nog zie ook. Kan naar hostel. Ham in niet mogen verzeit de tuinje ha bijna ja de zorgje naar mij. Kroeg Gaelic de schoorachsen. Wat de verlof verzeit had er geloof dat schoren waar go third year. You know hier blio. Als hier daar wat anders skolien al verzeit skol hier apost verzeit we zijn hier oorsen. Ham is meer kan een Sinn Féin. Bekken het Gaelic. Ha, wel Noorsen verzeit wij fijn 11 plus Noorsen. Verlof gaan Nicholson. So Nicholson, Noorsen, al hij. Oh, hij, van mijn kop het zijn trashhack. Hij doet misschien lol hij naar de jacht misschien iets van. Maar mijn ma beolders van mijn ma jachtri hadden morgen u jakkemaal een kaalse meel. Ach, van mijn kop wel, van mijn kop is de civil service aan Glasgow. Een keer koopleon. Van gaan we night school. Huur mee, misschien ook geography hires, huur mee modern studies, huur mee, ik kan huur, misschien ook nu met math zo level. Ze hadden met math bij hem, ook huur met math. Hadden met math bij een gene math, nakar. Ach, het zal Noorsen huur met jachen en al die. Aan de tooi verzeild, maar waar verzeild. Werken met me ook. Haro afherist. Nou, Michelle gerie lash in nu. Han je bij herist te wakken. Han je ja, dan sint je verwoord gewoon. En het doet ze mee. You know, nou, van ik hem ook wat dan wat achter toen. Haro afherist. So. Ach, ha bonige zijn kujoch. En je die ook kaal zijn. Sjoek.
Hij diolchol han, ha bon han kujo. Breadth of experience. Experience how fine. So ham hines me jokker sin. Yeah. Gel bon nog. How kjön so goed een tra min men strap na behorgu han doi. Say min kaul. Trauma man hannes at den jorsen. Han is me jokker ha bon nog eens han niet ook kaul. Tukimishan. Ja, it's ja, tonen björn. Men je hoe zag het? Men jo sagt es, sagt tot in nach helle fein sagt. Ach, man ha fein sagt es, am ist mir noch geboren noch. Hat der gesagt ach ja ha wir gesagt man mich auch schon haben mir nie geori, es nur den schönen Tag tro. Ach, ha bon noch ein kuchok. Strange. Okay, so she beerle renew ik en al heen, ja? She biologisch jachtri. Dus jachtri uit dan ik eigenlijk kuchok. Ik en al heen ach Gerson Blionne. Ach waar u uit Engelse Scottish litten neem meer de gaal. Aan een Glasgow. Aan de glas ach van aan de tooi. Mijn kant van mijn shark jachtri naar me. Gehad wel van mijn jachtri. Voor gehad jachtri run Jorper. Hani jachtri alappe iets. Ach jachtri European. No, als je haast onder menu. Hij u voor kan je mijn oorsen. Jevig jarigen min Russia as verzeit Tsarist rise of communism 1789 verzeit French Revolution waar u voorak moet dan hoor as jachtri New York begeet solution was een koolmuntje. Så haast dan du. How u voorraken. Bij tar mensen. Så ha mismerkel eurot ham toyana min verzet Scottish literature. Scottish history. Ha koma verzet ha koma ergestischen. Verzet ham ik kujoch nu ham feken deine bring min politics na lappe. Ach, het is altijd die politics run your features. Run your bij niet humor van blind naar ras. Dus hem is meer kalkulant en dan het kuchok. So came on beerle agus jachtri agus notion ga je net de hitje. We moeten niet zoals Nicholson Hoshok. Nicholson's notion Lianakli. Lianakli, Horton Nicholson nu, gemoor. Zei, aan besmerken, groot meesterschool meervlog maal notion. Ze die jongman hoort me. Dus wat doen je al? Schort Lianakli, kuchok. We hoeven smoken niet. Waar meesterschool kleven aan Ulam maken ons je die snokker hier van. Agus nie beerle van waar we checken. She biola, biola. Harot de griakum son jachtri behorgen me nie. Na me kwante las behorgen me nie als jachtje. Zei haar klassische tonen smoeheid aan de biola. Right, of course. Haar koning me zei dan na me chukish on St. Nicholson. Top limit classes. Het verzeidt wat daar higher klasse komt. Het had toch, het verzeidt de marken van Noorsen, maar marken waar Gioch houden fijn breekse mee. Verzeidt is waar hoe ski jelas je me wel rachi, het je verzeidt marken. Zo wat horen, hele curriculum, hele humoren nu.
Has sin an níhol sias. Ach va tor op dan. Tor. Daar op en down. Ach gan sin féim hún go joch na dra. I'm making a joke. So sin am is much geri verzeit go doi smuinige na helke mór an déins noppedag. You know, hein dat verzeit jémig me gollage country papers. Is juist me han tíoch van de dingen wat koppenkona kun je verzeit gewoon vast glas van bekend zo. Ach waar roetiken. Waar truim. Zeker. Ah, truim.